Door nieuwe technologieën wordt ook het huren van een auto vergemakkelijkt. Zo kan je bijvoorbeeld door het gebruik van een app razendsnel een auto tot je beschikking hebben. En daarnaast brengt dit ook nog een hoop andere voordelen met zich mee. Wat je bij sommige autoverhuurders ziet is een enorme papierwinkel, zeker in de schaderegistratie, wat zorgt voor onduidelijkheden richting de klant en misverstanden achteraf. Wat er verbeterd kan worden in autoverhuur is de transparantie richting de klant en een duidelijke digitale schaderegistratie. Dit moet veranderen om transparant te zijn naar de klant, de klanttevredenheid te verhogen en ook te zorgen dat er achteraf geen ontevreden klanten zijn. Om de service en de snelheid te verbeteren is er tegenwoordig een digitaal schadeplatform waarbij de klant bij aanvang een duidelijke schaderegistratie krijgt met bijbehorende foto's die per e-mail worden toegestuurd. En ook bij terugkomst is er een duidelijke digitale factuur met eventueel een schadefile waarbij de klant duidelijk wordt geïnformeerd over de conditie van de auto. Ik ben John Schrijver, regiomanager bij Hertz Autoverhuur in Amsterdam. Wij vinden het belangrijk dat alles voor de klant gedigitaliseerd wordt en daarmee ook transparant wordt. Dus waar men voorheen een paspoortcontrole moest doen en een creditcardcontrole, kan nu alles digitaal. De auto is ook via de app te openen en daarmee kan de klant direct doorlopen naar de auto en kan men de reis beginnen. Mijn naam is Christian Moerman en ik ben marketingmanager voor Hertz in de Benelux. Wat de app nog meer doet, is het bijhouden van het aantal kilometers wat er gereden is, het brandstofniveau waardoor er achteraf geen gedoe meer over is. En ook in het geval van een botsing detecteert de app dat en zal dat ook direct doorgevoerd worden naar de klant. De app gaat er ook voor zorgen dat op het moment dat men een paspoortcontrole doet en een creditcardcontrole, dat er ook via een gezichtsherkenning de klant bij die desbetreffende reservering gelinkt wordt om te valideren dat de klant ook daadwerkelijk de klant is.